Goeie alliëren en welkom bij RTV NOF. Noffelijk dat je weer sjuggen naar u's. Het is snijnte morgen en dat betekent dat het weer tijd is voor een nieuwe kerkendienst. Uit de hollen wij denk ik nummer 8 of 9 op een riegal. Dat betekent dat we al een heel skoft te meidje hebben bij de coronacrisis die ervoor zorgen dat wij net naar uw eigen kerken te kennen. Hoe noffelijk is het dan dat we via dit medium deze kerkendienst bij jou brengen kunnen? Ik alle harkes via de radio RTV NOF en ik online via Facebook, via YouTube en onze eigen website rtvnof.nl. Tieren welkom, fijn dat jou op deze snijntemonden weer bij binnen. In deze dienst zal Joert Vagin, dominee Johan van der Kamp en de muzikale invulling wordt dient door Nienke Dan en zij wordt begeleid op piano door Hendry Westra. De collecte ek voor deze snijn gaat nog één keer naar het corona-noodhulpfonds van ZOA, stichting ZOA. Op de website kerkcollecte.com. Daar kun je van alles lezen over dat goede doel. En daar kun je ook voortdurend jouw donatie dan. Dat kind van nou al, de informatie hij ze krijgt als jongen, zal ik tijdens de dienst en terug Johan nog een keer verteld we. En ik na de dienst show die informatie nog een keer. En ik de donaties die de hele week binnenkomen, gaan naar het noodhulpfonds van ZOA. Namens alle vrijwilligers van RTV NOF en alle mensen van de protestantse gemeente van de Westerijn, die u hier weer vanuit de verbindingsterken te gast binnen en wij wijzen mij, dat binnen net heel volle, maar een stuk of 2 treien, willen wij jou een hele noffelijke, maar vooral gezegende dienst wensen. Welkom. Het is goed om elkaar te ontmoeten en met elkaar te zingen en God groot te maken in deze dienst. Zodat we ons geloof mogen bouwen. En om de dienst voor te zetten zingen we een lied, opwekking 717. Nienke zal het uiteraard samen met Hendry met ons begeleiden. Stil mijn ziel, wees stil. En daarna hebben we stilgebed, fotum en groet. Stil, mijn ziel, wees stil en wees niet bang voor de onzekerheid van morgen. God omgeeft je steeds, Hij is erbij in je beproevingen en zorgen. God, u bent mijn God en ik vertrouw op u en zal niet wankelen. Vrede, vorst, vernieuw, een vaste geest binnenin mij, die rust in u alleen. Stil, mijn ziel, wees stil en dwaal niet af. Dwars door het dal zal Hij je leiden. Stil, vertrouw op Hem en hef je schild tegen de pijlen van verleiding. God, u bent mijn God en ik vertrouw op u en zal niet wankelen. Vrede, vorst, vernieuw, een vaste geest binnenin mij, die rust in u alleen. Stil, mijn ziel, wees stil en laat niet los de waarheid die je steeds omarmd heeft. Wacht, wacht op de Heer, zijn zwartste nacht.
God wil ons die rust geven. Laten we samen in een stil gebed God zoeken om te zien wat hij wil geven in dit uur. En onze hulp en onze verwachting is in de naam van de Heer. Hij die de hemel en de aarde gemaakt heeft. Hij die trouw is en blijft tot in eeuwigheid en nooit loslaat wat zijn hand is begonnen. En God zegt, genade zij u en vrede van God de Vader in de gemeenschap van Jezus Christus, samen met de Heilige Geest. Amen. Ik wilde voor u een bemoediging lezen uit Filippenzen. En daar staat het volgende in Filippenzen 2. Nu u door Christus zo zeer bemoedigd wordt en liefdevol getroost, nu er onder u zo'n grote verbondenheid met de Geest is, zoveel ontferming en medelijden, maakt mij dan volmaakt gelukkig door eensgezind te zijn, één in liefde, één in streven en één in geest. Laten we, om dat te benadrukken en te onderstrepen, met elkaar zingen samen in de naam van Jezus. Dat is uit de evangelische liedbundel, lied 218, vers 1, 2 en 3. Samen in de naam van Jezus heffen wij een loflied aan. Want de Geest spreekt alle talen en doet ons elkaar verstaan. Samen bidden, samen zoeken naar het plan van onze Heer, samen zingen en getuigen, samen leven tot zijn eer. Heel de wereld moet het weten dat God niet veranderd is en zijn liefde als een lichtstraal doordringt in de duisternis. Het werk van God is niet te keren, omdat hij erover waakt en de Geest doorbreekt de grenzen die door mensen zijn gemaakt. Prijs de Heer, de weg is open naar de Vader, naar elkaar. Jezus Christus, triomfator, mijn verlosser, middelaar. Vader, met geheven handen breng ik u mijn dank en eer. Het is uw Geest die mij doet zeggen, Jezus Christus is de Heer. Laten we met elkaar bidden voor Gods Geest die onze geest verlicht, zodat we begrijpen of gaan begrijpen wat God wil zeggen tot ons. Vader, we danken u voor de naam van Jezus. En in die naam komen we bij elkaar en lezen we en horen we uw woorden. En we willen het graag ook begrijpen, niet alleen met ons verstand, Heer, maar ook met ons hart. En we hebben uw Geest daarbij zo nodig. En we bidden daarom. En we danken u dat u dat wil geven, omdat u dat belooft. Heer, en in dat vertrouwen
mogen we met elkaar u tegemoet treden. En u komt tot ons. We openen ons hart. Heer, spreek tot ons. Zodat we begrijpen hoe we het kunnen toepassen in ons leven van elke dag. En daarvan mogen leren. Zodat we ons steentje kunnen bijdragen. Ook in deze maatschappij die nu anders in elkaar steekt. Heer, maar waarin u ons tot licht wil laten zijn. Ons daar zo in helpen en ons zegenen door uw geest in het komende uur wat we bij elkaar zijn. In Jezus' machtige naam. Amen. Ik wilde een aantal dingen met u lezen. Een eerste vers wat we lezen komt uit Jeremia. Jeremia 23. En het is eigenlijk een losstaand vers. Tenminste, zo benader ik het maar even. En de verbinding komt daarna wel met de liturgie, daarna met de schriftlezing. En we lezen uit Jeremia 23, vers 29. En daar zegt God, is mijn woord niet als een vuur? Als een hamer die een rots verbrijzelt, spreekt de Heer. En de verbinding die ik wil leggen is het stuk wat Jezus eigenlijk als eerste vertelt als hij uit de woestijn komt en de zogenaamde bergreden uitspreekt. En zijn eerste preek als het ware houdt. En dat staat in Mattheüs 5. Mattheüs 5 vanaf vers 1. En daar staat het volgende. Toen Jezus de mensenmassa zag staan, ging hij de berg op. En daar ging hij zitten met zijn leerlingen om zich heen. En hij nam het woord en onderrichtte hen. Gelukkig wie nederig van hart zijn, want voor hen is het koninkrijk van de hemel. En gelukkig de treurenden, want ze zullen getroost worden. Gelukkig de zachtmoedigen, want zij zullen het land bezitten. Gelukkig wie hongeren en dorsten naar gerechtigheid, want zij zullen verzadigd worden. En gelukkig de barmhartigen, want zij zullen barmhartigheid ondervinden. Gelukkig wie zuiver van hart is, want zij zullen God zien. En gelukkig de vredestichters, want zij zullen kinderen van God genoemd worden. En gelukkig wie vanwege de gerechtigheid vervolgd wordt, want voor hen is het koninkrijk van de hemel. Tot zover. Laten we met elkaar zingen. Blijf bij mij nabij. En Nienke zal ons uiteraard weer voorgaan.
Dank jullie wel. Prachtig. Laten we met elkaar nadenken, gemeente van Christus, over de verkondiging. En ik heb daar een thema aan gehangen. Het vuur dat brandt en de hamer die verbrijzelt. En ik kan me voorstellen dat u denkt van, wat is nou de link tussen het vuur en de hamer en hetgene wat Jezus zegt. Mattheüs 5. En toch gaan we daar kijken of die verbinding gelegd kan worden. En we komen dus een profeet tegen die deze uitspraak doet, Jeremia. En Jeremia is eigenlijk een man die niet blij is. Die ziet wat er in Jeruzalem gebeurt. Die kijkt naar zijn volk wat veel in zonde leeft. En aan de ene kant net doet alsof het God wil volgen. En aan de andere kant dat juist niet doet. En hij vertelt elke keer, ook aan de koningen, van als je niet luistert, dan gaan er dingen gebeuren die je niet wil. En dat doet hij 40 jaar lang in de stad Jeruzalem. Dat is dus best een hele tijd. En in 586 komen de Babyloniërs en verwoesten Jeruzalem. En de mensen worden verbannen en meegenomen naar Babel. En daar gaan ze in ballingschap. En zo zie je dus dat Jeremia een man is die waarschuwt en zegt, wat gaat er nou gebeuren? Let op. En die woorden zijn, die wil hij soms eigenlijk niet eens uitspreken. En daar kom je eigenlijk ook te vergelijken als de eerste keer tegen bij Jeremia zelf. Waarin hij zegt, eigenlijk wil ik niet spreken, maar het woord brandt als een vuur in mij. En hij heeft eigenlijk geen keus. En dat doet hij dan ook. En elke keer brengt hij dat woord en het vuur brandt. En nou heeft vuur meerdere mogelijkheden in zich om te werken. Eén daarvan is dat het vuur loutert. Net zoals goud gelouterd wordt door vuur, door het zo heet te maken, loutert het goud. Met andere woorden, als je dat zou doen en je kijkt in die smeltkroes, dan zie je bovenop het goud het vuil komen door de hitte. Dus dat is één van de dingen die vuur doet. Ander is natuurlijk dat je eraan kan verwarmen, wat lekker is. Als het koud is, dat je je handen aan het vuur warmt en dat het je verwarmt. En daarnaast heb je ook nog dat je eraan kunt branden en dat vuur vernietigend kan zijn. Dus zo heb je een aantal beelden die wat vuur brengt. En we hebben allemaal zeg maar dat vuur nodig wat in ons hart brandt zoals Jeremia dat heeft. Maar we zijn niet allemaal geroepen om evangelist te zijn. Waar we wel voor geroepen zijn, is om te getuigen. Om te vertellen wat Jezus betekent in jou en in mijn leven. In uw leven. Wat God doet in uw leven. En hoe dat gemaakt is, dat woord, om eruit te leven. En waarin je kunt zien wat mensen daaruit kunnen leren. En zo komen we Jezus tegen in de verbinding naar hetgene wat hij zoekt. Dus je hebt het vuur wat brandt in ons hart. En aan de andere kant ook het verbrijzelen van de hamer van de rots. En Jezus legt daar als het ware in zijn eerste preek een verbinding. En hij begint te preken als de mensen naast hem en bij hem komen zitten. En in de andere vertaling zegt hij zalig. Maikairos staat er in het Grieks. Dat is de goddelijke zegening. Maikairos. Zalig zijn de armen van geest. Want zij zullen God zien, staat. En arm heeft een diepe betekenis die Jezus uitspreekt. In het Grieks staat daar een hele duidelijke, sterke, massieve armoede. Waarin Jezus zegt, zalig de armen van geest. Waarom? Wat betekent dat dan? Jezus zegt, je moet naar je hart kijken. En als je kijkt naar het hart zonder Jezus, is het eigenlijk een hart van steen. En in Psalm 51 zie je dat God zoekt naar een verbrijzeld hart. Waarin hij zijn werk kan doen. Dus een arme van geest is iemand die beseft, wie ben ik nou zonder God? En Jezus die begint die preek, terwijl misschien de leerlingen wel hadden verwacht van nou gaat hij ons vertellen dat hij de Romeinen weg gaat jagen en dat we een koning krijgen, et cetera. Maar dat zegt Jezus niet. Jezus werpt als het ware ons terug op onszelf en zegt kijk naar binnen en kijk naar wie je bent. Wie ben je als mens zonder mij?
Wie ben je als mens zonder God? En het geeft altijd weer aan dat daar waar wij niet meer gelijk zijn aan God, dat daar het probleem ook is. Adam en Eva werden geschapen door God naar zijn beeld en hadden dus een keuze. Ook de keuze om te zeggen van, ik ga God niet volgen. En dat gebeurde er dus ook. Het is als een wit A4'tje waar een punt op komt te staan, zodat hij niet meer wit is. En Jezus zegt, voor die gaat als het ware met een ander wit A4'tje tussen God en ons instaan. En Jezus is de weerspiegeling van de Vader en de Vader kijkt door Jezus naar ons. Hij ziet ons als hele mensen. Maar voordat je zover komt, zegt Jezus, moet je eerst zien in je eigen hart. En daar is de volgende stap. Dus je kijkt naar binnen en denkt, Heer, ik ben niet gelijk aan u. Dit is het probleem. En je kunt niks meenemen als mens om aan te bieden aan God. En zegt van, kijk, zie je, dit heb ik meegebracht. Dit is hetgene wat me kan redden. Dit is een verdienste. Dit is hoe ik mijn best heb gedaan. Een hele hoop mensen denken dat als je je best doet, ook als mens, om goede dingen te doen, dan kom je vast wel in de hemel. Maar de hemel is de plaats waar God is. En als je God niet kent, dan kun je ook niet bij hem leven. God is licht. In hem is geen duisternis. En de duisternis en het licht hebben niets met elkaar te maken, zegt de schrift. Dus daarom is het belangrijk om te kijken van, hoe ziet mijn hart eruit? En een hart zonder God heeft geen leven, zegt Jezus. En als je dat beseft, komt eigenlijk de tweede Makairos. Waarin Jezus zegt, de goddelijke zegen zit erin als je treurt over dat hart. Wat nog niet brandt voor God. Wat nog koud is, omdat het een stenen hart is. En de treurenden zijn degenen die ook door Jezus worden zalig verklaard. Maar Kairos, de goddelijke zegening, want zij zullen getroost worden. En dat is hetgene wat we eigenlijk allemaal wel willen. Ieder mens wil getroost worden. Wil een arm om zich heen. En we merken dat ook in deze tijd dat dat moeilijk is. Dat mensen het missen om aangeraakt te worden. En die troost te ondervinden op die manier. Alles gaat op afstand. En dat is lastig. Maar God zegt, als je bij mij komt met je getreur over je hart, dan zal ik je troosten. En dat gaat verder dan een arm om je heen. Want Jezus zegt, ik kwam in jouw plaats. En dat maakt dus dat je gaat zien van dat hart, dat moet veranderd worden. En daar treur je dan over, daar heb je echt verdriet over. En soms denken mensen wel eens van nou, ik word gelovig, ik geef mijn hart aan Jezus en that's it. Maar Jezus gaat veel verder. Eigenlijk is het eerste stuk vanuit Mattheüs wat we nu bespreken, de christelijke levenswandel. Want hij gaat verder. Jezus zegt, gelukkig, zalig zijn de zachtmoedigen, want zij zullen het land bezitten. Dus als je erachter bent gekomen hoe je hart eruit ziet, dat je erover treurt, dat je er verdriet van hebt, dat je denkt, Heer, ik was de schuld dat u aan het kruis moest. Dat is mijn schuld. En als je veel hebt gekregen, zegt Jezus, dan krijg je een zacht hart. En daar zit de verandering ook. Dat Jezus zegt van, weet je, ik haal dat stenen hart, haal ik eruit en ik doe er een vlezen hart in. En in dat hart schrijf ik mijn liefde en mijn wetten, zodat je zachtmoedig kunt worden ook naar anderen. En ik denk dat mensen, en die kom ik ook tegen, die veel vergeving hebben ontvangen, hebben een groot hart. Niet dat ze over zich heen laten lopen, maar wel wat je beseft, dat je zelf ook alles hebt ontvangen voor niets, als een cadeau. Als iets wat je groter maakt in je leven dan dat je bent. En Jezus zegt, dat hart, dat leert kijken naar die ander. En leert ook zien dat die ander, ondanks dat hij andere dingen doet en misschien anders in elkaar steekt, ook fouten maakt, maar dat daar ook onderling vergeving is. En dat maakt dat je hart niet zo hard is. Gisteren stond ik samen met mijn vrouw Erika voor het stoplicht. En ik was als eerste. En het stoplicht ging op groen, alleen ik zag het heel even niet. En dat duurde denk ik 3-4 seconden, niet langer.
En direct, hop, achter me, op de toeter. En dan denk je, waar is dat nou voor nodig? Het was, als ik nou 10 minuten blijf staan, dan mag je een keer tuteren. Maar de reactie van mensen, ook van mezelf, is vaak heel snel. En Jezus zegt van, joh, zorg nou dat je door mijn geest een zacht hart krijgt. Een hart wat veel groter is. Wat ook kijkt naar jezelf. Dat je denkt, oh ja, ik kreeg zoveel vergeven. Laat ik die anderen ook op die manier tegemoet treden. En dat is de volgende stap in de levenswandel die God en Jezus ons voorhoudt. Want ze zullen het land beërven, bezitten. En het land is het koninkrijk van God, waarin je mag leven nu al. Dus niet alleen straks, maar in dit leven als voorbeeld. En dan gaat hij verder. Gelukkig wie hongeren en dorsten naar gerechtigheid, want ze zullen verzadigd worden. En dat is wel mooi, hè? Jezus komt in de situatie waarin hij zat, net uit de woestijn. Dan heeft hij 40 dagen in de woestijn doorgebracht. Hij heeft daar niet gegeten, wel gedronken, maar hij heeft daar niet gegeten. En dan heeft hij ongelooflijke honger na 40 dagen. En dan komt Satan en die zegt, maak maar broden van deze steen. En dan zegt Jezus, nee, dat doe ik niet, want gij zult alleen leven, niet alleen van brood alleen, maar van de woorden die uit Gods mond komen. En zo gaat hij verder. En hier zegt Jezus eigenlijk hetzelfde. Dat hij zalig zij die hongeren en dorsten naar gerechtigheid. En gerechtigheid is iets wat in de Bijbel speelt, waarin God zegt, jullie zijn niet meer gelijk aan mij. Wat moet er nu gebeuren? God is rechtvaardig en God is liefde. En sommige mensen zeggen dat dat als het ware tegenover elkaar staat. Terwijl het in de Bijbel zelfs parallel aan elkaar loopt. Het gaat gelijk op. De moeilijkheid is wel hoe je dat doet. En om dat een beetje duidelijk te maken, is het eigenlijk hetgene wat Jezus zelf deed. Jezus zei, ik ga in hun plaats. En God is de rechter. En als voorbeeld, stel nu dat mijn zoon een overtreding heeft begaan en daar een enorme boete van krijgt. En ik ben de rechter en iemand anders is de advocaat. Dan komen we in die rechtszaal en ik ben de rechter en mijn zoon staat daar. En ik moet het recht spreken, omdat ik een rechtvaardig rechter moet zijn. Ik kan niet zeggen, zand erover omdat het mijn zoon is. Zo werkt het niet. God moet uitspreken dat over de zonde moest de dood komen. Het moest met bloed worden afgekocht. En ik moet dus mijn zoon op dat moment, als hij schuldig is, ook schuldig verklaren. Dus ik hamer als het ware dat af. En zeg, mijn zoon is schuldig aan hetgene wat er is bepaald. Die enorme schuld die hij dan ineens heeft. En ik stap daarna van mijn stoel af. Ik loop naar mijn zoon, ik pak een cheque en ik teken de cheque en ik betaal hem zelf. Dan ben ik en rechtvaardig geweest en liefdevol. En zo gaat het met God ook. God zegt, er is een afstand gekomen tussen mij en de mens. En dan zegt Jezus, maar ik zal gaan. Want gerechtigheid moet geschieden. En door het lijden van Jezus is het weer goed met de Vader. En dat is eigenlijk hetgene waar we altijd naar hongeren. Naar dorsten. Dat als we God niet kennen, dat we een soort gat in ons hart hebben. Wat gevuld moet worden. Met liefde, met vergeving, met erkenning. Met het zien van wie ben ik. En als je dan ziet hoe je hart eruit ziet, waar moet je er dan mee naartoe? En Jezus zegt, ga treuren en kom bij mij en ik geef je een ander hart. Maar moeilijk is het om die honger en die dorst als het ware te vertalen. Mensen gaan ook op zoek naar dingen. Naar yoga, naar meditatie, naar van alles en nog wat. Naar sport, naar heel hard werken, naar geluk, naar noem het maar op. Alles. Maar het vervult mensen niet. En nu zitten we in een tijd dat we bijna niets kunnen. De wereld staat als het ware een beetje stil. En soms heel erg stil. En het leert ons om te kijken naar binnen. En als u zegt, ik heb een ander hart gekregen, dan gaat de wandel verder. Want Jezus zegt het volgende. Gelukkig de barmhartigen, want zij zullen barmhartigheid ondervinden. Dat is dus belangrijk. Dus vanuit de wandel en de zachtmoedigheid leer je
Dus dat is een gevolg van een ander hart. En die is belangrijk om dat hart te laten vullen elke dag opnieuw. Paulus zegt niet voor niks, wees vervuld en laat je vervullen met de geest. De geest is degene die ons stuurt in ons denken, in ons doen en in ons laten. En die ons als het ware als advocaat en als hulp in ons woont en op die manier ons leven vorm wil geven. De vraag is natuurlijk wel, willen we luisteren? En willen we wel volgen? We willen wel heel veel goede dingen krijgen, maar we willen er soms niet in volgen. Want het vraagt ook wel inzet. En soms wordt het nog moeilijker dan dat we dachten. Inzet en Jezus volgen vraagt soms ook offers. En soms als je tot geloof komt, ook in een familie die niet gelovig is, omdat ze dat nooit hebben meegekregen, dan kan dat lastig zijn. En soms houdt het je zelfs af van keuzes om te kijken naar je hart. En dat je toch treurt, maar je niet omkeert naar God. En Jezus daagt ons uit en geeft ons prachtige dingen. Hij zegt, Jezus leert ons om barmhartig te zijn. Ook in de kerken. Ook voor mensen die misschien net tot geloof zijn gekomen, die ook nog veel dingen mogen leren. En dat is logisch. In de Bijbel zie je dat ook. Paulus schrijft dat aan de gemeentes. Soms zegt hij van jullie hadden eigenlijk al aan het vaste voedsel moeten zitten. Maar jullie zitten nog aan de moedermelk. En dan veroordeelt hij ze niet, maar stimuleert hij ze om te groeien. En dat is denk ik ook belangrijk. Dat groei vindt plaats in ons leven. Het mooiste is, als je dat eens aan mensen vraagt die om je heen staan, dichtbij en die je goed kennen en het liefst al een aantal jaren, dat je ook eens zo af en toe een check doet bij die mensen. En vraagt je op, ben ik wel barmhartig genoeg? Heb ik een groot en zacht hart? Veroordeel ik mensen niet te snel? Ben ik niet te rap van tong? Dat laatste heb ik zelf nogal eens. Maar dat je kijkt van waar zit de zachtmoedigheid van ons hart? En hoe wil God ons raken? En uiteindelijk zegt Jezus ook nog, gelukkig wie zuiver is van hart, want zij zullen God zien. En gelukkig de vredestichters. Dus een zuiver hart, daar zie je ook weer dat vuur, wat als het ware zuivert, wat loutert. En waarin je het vuil weg laat halen door Jezus en puur goud overhoudt. En uiteindelijk zul je het koninkrijk van God beërven. Maar er komt ook een tijd van lijden, of dat kan, waarin het volgen niet makkelijk is. En Jezus bemoedigt ons en vuurt ons aan om vol te houden. Om niet op te geven. Om je te laten vervullen door zijn geest. En vanuit dat verbrijzelde hart, niet verbrijzeld te blijven, maar bemoedigd te worden, dat je weet van Heer, ik heb niks om te brengen, maar u heeft alles aan mij gegeven. En dat vuur mag branden in ons elke dag opnieuw. En ik hoop en bid dat we ook op die manier in een tijd van corona, van afstand, waarin we anders getroost worden, dat we juist een zachtmoedig karakter hebben. Barmhartig kunnen zijn naar mensen die dat nodig hebben. Eigenlijk naar iedereen. En dat we ons hart laten branden voor God en voor de mensen. Amen. Zingen. We zingen lied 302. Heer, ik kom tot u, hoor naar mijn gebed. Heer, ik kom
Laten we met elkaar danken en bidden voor de gemeente, voor mensen om ons heen, voor deze wereld en voor alles wat in ons hart opkomt. Laten we bidden. Heer, dank u wel voor de levenswandel die u ons voordoet. Heer, dat we mogen wandelen met u en ons leven mogen invullen vanuit een zacht hart. Heer, maar ook beseffend wie we zijn. Zondige mensen waren we, zonder Jezus geen leven. Heer, maar u kwam en u gaf uw leven. En u stond op uit de dood. En u overwon alles. En u maakte het goed tussen de Vader en ons. Dank u wel daarvoor. Geweldig. Geef dat we ook vredestichters mogen zijn in onze omgeving. En op die manier kinderen van God worden genoemd. Heer, we belijden dat we er zo vaak ook de plank misslaan. Dat we het niet goed invullen. Geef dat we beseffen elke dag opnieuw dat we u nodig hebben. We kunnen niet op onszelf staan en onze kracht uit onszelf halen. U geeft ons uw kracht en in onze zwakheid zijn wij sterk. Door u. Want uw kracht vindt juist plaats door zwakheid. En als wij met lege handen komen, dan is dat goed. En dan kunt u ze vullen. En die worden ook gevuld. Heer, met dozen van voedsel. Ze worden gevuld met soms financiën om goede dingen aan te kunnen schaffen. Heer, en de wereld is in rep en roer, als het ware. Er worden zoveel dingen gedaan om mensen te helpen. Mensen die ziek worden, maar ook mensen die vereenzamen. Heer, maar we hebben ook een einde nodig aan deze pandemie. En we bidden daarvoor. Geef dat er verstandige besluiten worden genomen. Die alle vlakken meewegen. En we bidden u niet alleen voor de mensen die ziek zijn, maar ook mensen die ondernemer zijn. Die hun zaak helemaal kapot zien gaan. Hier waarin mensen hun best hebben gedaan. En het weg zien vloeien. Die mensen misschien wel moeten ontslaan. En daar wakker van liggen. Die het niet zien zitten om hun schulden te betalen. Die ontstaan zijn door deze situatie. Het gaat zoveel breder en zoveel dieper. Soms beseffen we dat misschien nog te weinig. Maar ons vertrouwen mag en is in u. U zegt zelf, Heer, al zou de vijgenboom niet bloeien en er niets op het land staan, nochtans zal ik juichen in de Heer. Geef dat we dat vertrouwen hebben en dat we met een barmhartig hart ons leven leven. Niet gericht op onszelf, niet ik, maar juist de ander. Heer, want als we dat doen, zegt u ook zelf, dan zullen we ook barmhartigheid ontvangen en ook zelf barmhartig worden behandeld. En als dat niet zo is, dat we niet barmhartig worden behandeld, geef dat we dan toch volhouden. Onze vijanden liefhebben, als die er al zijn. En doorgaan, vertrouwend op hetgene wat u zegt in uw woord. Geef dat uw woorden branden in ons hart. En dat als we een hard hebben, dat er hoogmoed is. Dat we denken dat we het zelf wel kunnen. Dat we ons dan helpen om door uw woord dat als het ware te verbrijzelen. En het op te ruimen. Zodat we mogen zien, Heer, wat Jezus deed. En dat de weg vlak is. Door hem, niet door ons. Heer, maar u ruimt ook dingen op in ons leven. Dank u wel daarvoor. Geef dat we ook leren om niet alleen achteruit te kijken, maar juist ook vooruit. Soms is dat lastig. Doe ons daarin helpen als we misschien terugkijken in deze tijd van reflectie ook, van dat we daar tijd voor hebben. En misschien komen we er wel achter dat we zoveel dingen hebben verkeerd gedaan, ook met misschien wel de kinderen of met de opvoeding of met familie. Geef dat er tijd is en ruimte, o Vader, om dingen goed te maken. En geef vrede
in ons hart, met u en met anderen. In Jezus' naam. Amen. Zoals al aangekondigd aan het begin van de dienst is er een collecte. Dat gaat naar het noodhulpfonds. Onderin het beeld kunt u ook zien hoe dat geregeld is voor ZOA. En veel zegen daarbij. En we hopen ook op die manier mensen te kunnen helpen die hulp nodig hebben, op welke manier dan ook. Als laatste willen we met elkaar zingen, voordat we de zegen uitspreken, opwekking 244. Welzalig de man die niet wandelt in de raad der goddelozen. Psalm 1 is dat. Ik wens u daarin veel zegen. Ja, ik zei nog tegen Johan, dit lied heb ik nog van je vrouw geleerd op de zondagschool. Welzalig de man die niet wandelt in de raad der goddelozen, die niet staat op de weg der zondaars, noch zit in de kring der spotters, maar aan des Heeren wet zijn welgevallen heeft en diens wet overpeinst bij dag en bij nacht, want hij is als een boom geplant aan waterstromen, die zijn vrucht geeft op tijd, welks loof niet verwelkt, alles gelukt. Welzalig de man die niet wandelt in de raad der goddelozen, die niet staat op de weg der zondaars, noch zit in de kring der spotters, maar aan des Heeren wet zijn welgevallen heeft en diens wet overpeinst bij dag en bij nacht, want hij is als een boom geplant aan waterstromen, die zijn vrucht geeft op tijd, welks loof niet verwelkt, alles gelukt. Dankjewel. Kun je nagaan hoe oud wij al zijn. Hè? Want Nienke is toch echt wel heel erg volwassen geworden. Dus, maar ja, de tijd gaat verder en dat is goed. Als laatste mag ik de zegen uitspreken. Die staat in nummer 6. En daar staat het volgende. Mogen de Heer u zegenen en u beschermen. En mogen de Heer het licht van zijn gelaat over u doen schijnen en u genadig zijn. En mogen de Heer zijn gelaat toewenden aan u en u vrede geven. Amen. En daarmee ben we aan de eindkant van deze kerkdienst. Rest dus nog jou een hele goede snij te wensen. En jou te bedanken dat jou naar deze dienst zien hebt. Mocht jou deze dienst weer waarom zien willen, dat kan in de rin van de dag via onze social media kanalen op Facebook en op YouTube. En je kan hem ook op onze site weer waarom zien, rtvnof.nl. Van de jongen op uw tv-kanaal, kanaal 20, als je zorgen via Kabel Noord. Daar kun je vanaf zo'n uren weer waarom zien. En hij wordt ik elke 2 uren van de jongen weer hellen. Mocht je jouw gaven nog gaan willen voor de collecte, dan kan dat de hele week nog via www.kerkcollecte.com. Daar gaat de opbrengst van naar het corona-noodhulpfonds van ZOA, Stichting ZOA.
Namens alle vrijwilligers van RTV NOF wens ik jou een hele noffelijke sneenta. Fijn dat je er weer bij bent en altijd mij graag ontnijden wieken. Doeg.